10 races lang domineerde Max Verstappen in de Formule 1. Maar vandaag liep het in de Grand Prix van Singapore allemaal net even anders. Verstappen kwam niet in de buurt van de winst en werd 5e. We gaan naar de redactie, daar is Sam Kale. Sam, 10 gewonnen races, dan is dit een bittere pil, lijkt me, voor Verstappen. Klopt, teleurstelling dit hele weekend. Vandaag wel, misschien nog een beetje tevredenheid bij Verstappen. Dit resultaat van vandaag. Maar het ging eigenlijk gisteren al mis. In de kwalificatie, die verliep desastreus voor Verstappen en Red Bull. Te extreme afstelling, daardoor een 11e startplek. En toen wist eigenlijk iedereen daar al dat het heel moeilijk zou worden om vandaag nog misschien die overwinning te kunnen gaan pakken. De openingsfase van Verstappen die was nog wel oké. Hij deed het dus vanaf die 11e positie, schoof snel op naar plek 8. Dat deed Verstappen op de harde band. Dat was een trucje om misschien bij een gunstige safety car situatie laat in de wedstrijd dan te kunnen profiteren. Maar eigenlijk ook gewoon een wilde gok. Dat geluk moest dan zijn kant opvallen. Dat gelukje kwam er niet. Heel even reed hij wel op plek 2 toen de rest de banden wisselde. Maar dat was slechts een momentopname, want iedereen op verse banden ging aan Verstappen voorbij. Hij kukelde omlaag op de rangschikking, moest zich na zijn late pitstop weer terugvechten. En toen was die 5e plek het maximaal haalbare. Maar dus wel het einde definitief van zijn zegenreeks van 10 overwinningen op rij. Ja, Red Bull en Verstappen die domineren dit seizoen in de Formule 1. Deze race dus niet. Wie profiteerde daarvan? Het team van Ferrari voor de verandering, want Carlos Sainz die werd de racewinnaar in Singapore. Moest ook wel, want Ferrari was het hele weekend het snelste team. Het was wel even geleden dat zij nog een keer gewonnen hadden, want Red Bull won de laatste race van het vorige seizoen en alle races dit seizoen, vooral met dank aan Verstappen. Maar na 15 Red Bull overwinningen op een rij was het nu dus weer een keer de beurt aan het Italiaanse team. En wat betekent dit voor het wereldkampioenschap? Hoe staat Verstappen ervoor? Ja, zijn voorsprong daar blijft nog altijd riant. We kunnen die stand laten zien hoe die op dit moment is. Verstappen 374 punten. Dat klinkt en dat is heel veel. Voorsprong van 151 punten op Perez. Hamilton de nummer 3 met 180 punten. Dat betekent wel het resultaat van vandaag dat Verstappen nog niet kampioen kan worden in de komende race. Die is aanstaande zondag in Japan. Maar 2 weken later in Qatar, dan kan het in principe wel gaan gebeuren in de sprint of in de hoofdrace. Dan zou Max Verstappen zomaar zijn 3e wereldtitel definitief kunnen gaan pakken. Dankjewel, Sam Kale.